even op het strand gaan staan. Een stevige bries, ik denk windkracht 6 of 7, misschien zelfs 8 tot storm toe. De mensen moeten een ogen vasthouden, want ze vliegen achteruit. Trouwens, dat zie je die rond Santa vliegt. De boren die stumpen. Allee, het was een heugelijke dag vandaag.